De Rotterdamse Lisanne heeft een aparte manier om zichzelf te omschrijven. Ik zou mezelf misschien omschrijven als koriander. Ja, je houdt ervan of je houdt er helemaal niet van. Hi. Hallo. Zal ik even je jas aannemen? Ja. En je sjaal ook of hou je die... Nee, die mag mee. Ja, hè? Dumpen die zaak. Ja. Ik kan soms heel erg luidruchtig zijn. Ik maak grove grapjes. Ik ben een beetje bot, soms. Trek ook. Ik hoop dat hij er gauw is. Ja, kom, we gaan beginnen. Dankjewel. Het moet het complete plaatje zijn. Ja, je kijkt naar hem en je denkt, ja, I wouldn't mind. Vertel, liefde in Rotterdam, nog geen succes? Nee. Je loopt iemand tegen het lijf en je moet ervoor openstaan op dat moment. En dat ben ik. Maar ik ga niet zometeen daar aan tafel zitten met mijn checklistje en zeggen we, oké, nou, wat voor baan doe je? Oké, ja, is goedgekeurd. Oké, en ja, wat vind je leuk? Ga je liever naar festivals of concerten? Hou je van broccoli? Nee, weet je, het klikt of het klikt niet. Florian heeft genoeg liefde te geven en is hopelijk dol op koriander. Ik ben docent op een middelbare school. En ik geef Engels. Kinderen zeggen wel eens dingen dat je als volwassene denkt, dat had je niet moeten zeggen. En dan moeten die kinderen nog leren van, oh ja, soms als ik dingen zeg, krijg ik daar spijt van. Maar ik vind het af en toe wel heerlijk om eigenlijk gewoon zoiets te hebben, ja, maar dit is wat ik denk. En ja, het is niet altijd leuk, maar het is wel wat ik voel. Ik hou heel erg van iemand liefhebben. Dat vind ik echt, daar haal ik heel veel plezier uit zelf. En ja, ik vind het gewoon heerlijk om iemand bij te hebben die er voor je is, die... En voor wie jij er kan zijn, met wie je gewoon praktisch alles kan delen als je het goed hebt uitgekozen. Goedenavond. Hi. Hoi. Jij bent? Florian. Dag Florian. Hi. En je deed dit al aan de bar? Ga maar gewoon lekker naar de toe. Ja. Hi. Hi. Lisanne. Ik ben Florian. Hoe gaat het? Gaat goed. Na omstandigheden. Ja. Tell me about it. Wat zie je er netjes uit? Dankjewel. Dat, ja. Ik dacht nog, is het niet overkill? There is no such thing. Oké, dat is goed. Oké, weet je, je moet niet in één keer op looks. Maar hij zag er gewoon goed uit. Well dressed. Dat ik echt dacht van ja. Waar kom je vandaan? Nou, ik woon nu in Bosselommer. Pardon? In Amsterdam, vlakbij Sloterdijk. Ah, oké. Ik kom niet uit Amsterdam, fuck. Nee, ik kom uit Rotterdam. Oké. Ja. Ik heb nog geen accent bespeurd. Nou, dat kunnen we wel proberen, hoor. Ah, leuk, joh. Ik hou wel van accenten. Ik vind het wel geinig. Zeg eens iets met een woord met een R. Rotterdam? Rotterdam. Die ligt er in de mond, volgens mij. We gaan aan tafel. Yes. Volg mij maar. Mm-hmm. Ik breng jou drankjes op. Dank je. Ja. Oké, ik ben dus ook echt super slecht in kiezen. Oké. Ik kan niet tegen die druk. Ik wilde dan gaan zeggen, nou, kies dan iets wat je thuis niet snel zou maken. Maar dit is allemaal iets wat ik thuis niet snel zou maken. Oké, oesters met rode wijn, azijn en shallot. Ik vind oesters echt ranzig. Ik kan me niet herinneren de laatste keer dat ik dat heb gegeten. Ik weet dat ik oestersaus wel heel lekker vind. Dank je. Ja, oestersaus. Ik weet ook niet of dat gemaakt wordt van oesters. Misschien is het gewoon heel zout. Nou, of je maand er toch wel een beetje oester doorheen zit? Ik weet niet. Ik heb het... Google. Siri. Siri, waar is oestersaus van gemaakt? Ze is gewoon heel, ja, ik noem het dan melig. Ik weet niet of dat een bekend woord is, maar ze is gewoon grappig. Geef me gewoon even 5 minuten om eten te fixen. I will shut my mouth. Ik vind het zo basic bitch om een entrecote te nemen, maar ik heb ook iets... Jij bent je taal. Heb je het zelf door, of niet? Nee. Wat dan? Nee, niks. Ik zeg altijd basic bitch. Oké, fuck it. Ik ga gewoon voor de zalm. Oh, heerlijk. Nou, ik kan er wel om lachen dat ze gewoon af en toe best wel grove taal uitslaat. Uit het niks gewoon echt woorden dat je denkt, oké. You speak a lot of English. Ja, ik hoop dat je het verstaat. Ik mocht het niet doen voor mijn oma. Ik ben docent Engels, dus ik denk het. Oh my god.
Ik ben echt heel erg blij daarmee. Ja, het bevalt me ook wel dat je veel Engels praat. Ik praat echt heel erg veel Engels. Gewoon omdat het leuk is. Ik heb tweetalig onderwijs gedaan op de middelbare school. En sommige dingen kan je ook gewoon niet goed vertalen naar het Nederlands. Daar klinkt het gewoon niet. Gewoon suf. Heb je filmtitels wel eens naar het Nederlands vertaald? Dat is verschrikkelijk. Het notitieboek. Gas. Ja, dat soort dingen inderdaad, ja. Ik had echt niet moeten denken dat ik hier met iemand zat die, zeg maar... Heel awkward was. En ja, en dat je gewoon alleen maar van die standaard vragen krijgt. Ik heb er echt een hekel aan dat ik net aan jou vroeg van... Oh ja, en wat doe je dan? Weet je wel, dat vind ik zo'n kutvraag. Aan de ene kant snap ik dat, aan de andere kant... Het is toch een oprechte interesse wat iemand doet. Maybe yes, maybe no. A little bit of me, little bit of me. Voor wie is ze zo? Ja, voor mij alsjeblieft. Alsjeblieft. Dank je. En Lady Aubergine. Dank u. Enjoy. Dank u. Dank je. Engels. Perfect. Ik ben dus rechtshandig, maar ik eet linkshandig. En ik weet niet waarom. Hey. Open-minded? It's okay. Oh, gelukkig. Ik ben geraakt dat daar gewoon ruimte voor is, weet je. Ik gewoon mezelf mag zijn. Ja. Yeah. You were all unique, little snowflake. Ja, ik heb wel het idee dat we veel overeenkomen qua humor. Ach, ja, ik vind het wel leuk als ze weinig gêne heeft. Dan moet het niet doorslaan, maar ik vond dit nog wel leuk, ja. Ben je hecht met je familie? Mm. Met die directe familie wel, maar ja. Ik heb zoiets, weet je, ik deel veel liever de liefde die ik heb met de mensen voor wie ik de liefde voel in plaats van familie. Oké, nee, dat snap ik ook wel, ja. Want dat zeggen mensen wel eens van, ja, bloedband weegt sterker dan anderen. Ja, nee joh, nah, bullshit. Ja, inderdaad. Het enige wat dat met zich meebrengt is genetische ziektes. Hij liet het gewoon heel erg toe wat ik deed. En hij haakte daar lekker op in. Ja, waardoor het makkelijk ging. Het ging gewoon makkelijk om het gesprek op te gaan en om dingen tegen hem te vertellen. Heb je broers en zusjes? Nee. Helemaal niks? Nee. Saai. Sorry. Helemaal niet. Nee? Ik ben genoeg kind. Wauw. Ja. Wil jij kinderen laten? Ik zou het wel willen. Ik heb altijd gezegd één. Maar doordat ik altijd heb gezegd één... denk ik dat de universe me er gewoon twee gaat geven. Gewoon een tweeling. Gewoon bam. Raar, maar oké. Okay. Ja, ik ga ook liever voor twee. Vind ik, nou ja, ik weet niet hoe het is om enig kind te zijn. Maar het lijkt me gezellig om eens tweeën. Ja, maar het voordeel aan enig kind zijn is dat je moet wel out there zijn. Wat bedoel je? Zeg maar, als je geen vrienden maakt, dan heb je ook niemand. Als je een broertje of zusje hebt, dan kan je altijd daar nog mee zijn. ja. Niet? Nou, ik heb een oudere broer. Ja? Nu kunnen we het goed vinden, hoor. Vroeger maar, niet. Nou, als kinderen waren we niet vrienden. Nee, dat denk ik niet. Ik zal ons niet vrienden noemen, nee. Leer je ook wat van, toch? Oh, absoluut. Ja. Ik vond het eigenlijk wel vrij snel al, voelde ik me echt op mijn gemak bij haar. Ik kreeg bij haar wel het gevoel dat ik gewoon lekker kon zijn wie ik ben. En ik hoop dat ik haar dat... ook dat gevoel heb gegeven. Waarom zit jij hier? Ben je ook abnormaal of zo? Ja. Lukt Tinder niet voor jou? Tinder is niet mijn scene. Dat is een goede vraag. Tinder is niet mijn scene. Als je als man op Tinder niet in je eerste paar zinnen... grappig, interessant, macho bent... alle drie, hè? Dan zeggen vrouwen, ga naar de volgende. Maar, okay, dus Tinder is hem niet? Nee, Tinder is het absoluut niet. Ik vind het veel leuker om... Ja, dit is dan natuurlijk niet bepaald spontaan in het wild. Maar ik vind het veel leuker om iemand gewoon te ontmoeten. In het wild. Ja. Het fijne tijdens de date was eigenlijk dat... doordat hij zo lekker meeging... daardoor was het voor mij ook heel makkelijk om gewoon te gaan praten. Weet je, als je iemand hebt die ook... heel zenuwachtig is en dat ook uitstraalt, dan ga je daar toch in mee. Ik heb gewoon zoiets van, ik ga een leuk persoon ontmoeten, hopelijk. En die persoon, ja, weet je, voor hetzelfde geld willen we de volgende keer wel afspreken. Zo niet, dan niet. Maar ik ga hier niet soort van zitten met, wat voor werk doe je? Oké, you're a teacher. Oké, wat zijn je hobby's? Ja, die durf ik nou niet meer te zeggen, ja, je hele checklist houdt. Ja, nee, ben je handig? Kan je een IKEA-kastje in elkaar zetten met de handleiding? Zeker wel. Oké, ja. Check. Andere belangrijke eis. Kan je goed autorijden? Ja. Oké.
Hou je van snel rijden? Hoe hard rij je wanneer je 100 mag? 100? Nee. Ja. Ja, ik ga niet. Okay. Jij gaat van kaart. Gewoon... Oké. Okay. Laat maar, jongens. Rekening. Time out. Oké, wat voor auto heb je? Ik heb geen auto. Wat? Ja. Nee, je woont in Amsterdam. Tuurlijk heb je geen auto. Ik doe alles op de fiets en OV. Wat voor fiets heb je? Ik heb 3. Oh. Big spender. I know, right? Ja, yeah, ik weet het. Dus je hebt geen fiets? Ik heb geen fiets. Mag ik even iets van jou lenen? Ja hoor. Waar moet je heen? Rotterdam. Hi. Hi. Ik ben van de waarheid, daar. Willen jullie elkaar nog een keer zien? Ja. Ja. Ja, nee, ik vond het echt heel erg leuk. Ik heb het echt heel erg naar mijn zin gehad. Ja? En ik, ja... Ik kan niet wachten om nog een keer een drankje met je te doen. Ja. Wanna share? Nee, ik hoef niet. Maar lief van je. Ah, thanks. Don't leave me hanging. Ik vond me echt wel vanaf het begin, voelde ik me al echt op mijn gemak bij je. Gewoon ontspannen. Oh, dat vind ik zo fijn om te horen. Dank je wel. Ja? Ja, dat vind ik echt heel erg leuk. Ik hoop dat je een beetje hetzelfde gevoel hebt gegeven. Ja. Oh, gelukkig. Ja. Te laat, te laat. Ja, dat maakt niks hoor. Zo. Dank je wel. Heel erg bedankt. En een hele fijne avond ja, nog. Ik hoop u ook nog een hele fijne avond. Moet zeker lukken. Ja, dat denk ik ook wel. Oké. Okay. Doei. Ik had niet voor iets beters kunnen wensen, denk ik. Hashtag me too. Ja. Ik hoopte zo dat ik dat niet... Oké, okay, maar... Oké, okay, super charmant, maar je krijgt wel een zweetreet van die stoeltjes. Oh my god. Heel erg bedankt. Voor de gezelligheid. Ja, en tot de volgende. Tot snel. Ja, zeker.